Hoe sta jij, maat? Een modelletje van me. Ja, ik sta gewoon op de chill vibe, joh. Een model deze dagen. Dank je, man. In ieder geval, oei, het is je boy QC. En ik ben niet alleen, want ik ben vandaag met meneer Amicaal Fenomenaal. Ja. Hey, we zijn er weer. Ja. Twee mannen, één kamer. Dat klinkt fucked up, trouwens. Dat klinkt heel fucked up, ja. Dat klinkt heel fucked up. Ja. Twee broeders. Twee broeders. Achter een computer. Ja. In een kamer. Ja. Maar dan komt het er meestal wel op neer dat we weer een horror game gaan spelen. En vandaag spelen wij dus Unknown Tapes. En het voordeel is wel dus, ik weet niet of het een voordeel is, maar in ieder geval, het heeft met dinosaurussen te maken en niet met duistere creaties of monsters. Dat wel, wie gaat beginnen? Heet het keer? Ja? Wow, ik weet gewoon, ik durf geen schaar te zetten. Teringleien. Wist dat je wel een psychologie op mij gooien, hè? Oh, teringleien. Hey, ik moet wel zeggen, hè? Ja. Op dinosaurus game, dat moet voor jou wel goed voelen. Jij hebt ze meegemaakt. Hè? Wat bedoel je dan? Ik oud ben. Ja. Ik ben idioot, hè, jongen. Oh nee, het is niet zo'n oh man. Ik vind dit nu al niks, man. Oh nee, man. Oh, dit is zeker onze helikopter die is neergestort. Ja. En dat heb ik overleefd. Nou, ik zeg eerlijk, ik was er liever mee in dood gegaan, maar als je op zo'n plek belandt. Je hebt daar een oslo. Dan ga je naar die oslo rennen. Ja, loop jij naar die oslo dan? Nee, jij bent aan de beurt. Ik vind het nu al niks, man, door die bosjes. Waarom kan ik hier niet snel lopen? Waarom kan ik niet snel lopen hier? Omdat je buiten adem bent. Ik wil ook nog buiten adem ruiken. Wat hoor ik? Hoor je dat? Ja. Ik hou dus niet van dit soort spellen met dit soort camerabeelden. Een beetje realistisch, een beetje... Ik vind het allemaal naar. Oh, heb ik zeker die code... Ja, zie ik. Oh, yes, het man. Ik kom weer niet naar binnen. Ik heb een code nodig. Zo voorspelbaar. Maar gebeurt nog niks, joh. Dus allemaal. Ja, weer makkelijk praten, man. We hebben een code nodig. Wat ben je daar? Wow, ik hou hier niet van. Rot op, man. Oh. Oh, ik kreeg stikken hard, man. Alsjeblieft, bel ambulance. Ik krijg een inzinking, man. Godver. En het voordeel is wel dus... Ik weet niet of het een voordeel is. Maar in ieder geval, het heeft met dinosaurussen te maken. En niet met duistere creaties of monsters. Oh. Ben ik ook dood? Nee, ik weet niet. Kom maar kijken naar beneden of zo. Hoor je dat? Ik schok me de pleuris, man. Hey, ik zie een gat. Dat zie ik ook, maar ik wil eerst even hier kijken, vee. Oh, dit? Dat is je piloot. Die is morsdood, heb jij code? Maar hij zal maar nu in één keer opspringen, bro. Ik zweer hem, man. Flyk kick door heel mijn scherm heen, maat. Oh. Hey, ja, papiertje. Oh ja, een audiotape, heel fijn. Wat heb ik aan die audiotape? 7203. Onthoud je dat? Ja. Wat is die hier? Oei. What the fuck, man? Kill. Wat is dit voor gimmer, maat? Volgens mij zijn dinosaurus er zo eng. Nee, het is niet omdat die dinosaurus, maar het is omdat hij onverwacht kwam, weet je. Poortjan Dory, man. Rot op. Ik ben omgedraaid. Hij komt. Ik hoor hem. Hoor dit? Hoor dat geluid, bro? Dat is niet barking dit, man. Now or never. Work. Oké. Dus je moet gebukt lopen. Ja, pop dief op met dat geluid, man. Pleurisbeest, man. Geëvalueerde kutkip. Yeah. Wow. Dat is een smiegel, zeg. Ik hoor er meer, vee. Ja, ik hoor heel veel. Rennen! Ik schrik van jou, man. Nee, waarom schrik je van mij? Ik zeg alleen, we moeten rennen. Ik zou nu long gaan, man. Naar die deur rennen. Wacht even, kunnen we even een farm momentje hebben? Waarom speelde jij net? Rennen! Ik schrik van jou, man. Nee, waarom schrik je van mij? Man. Er was niks aan de hand. Nee, maar ik schrok gewoon. Wat deed je nou precies? Nee, ik weet het niet eens meer, maat. Ik zei alleen, we moeten rennen. Ja. Je hebt gewoon... Er zit wanneer pok je mijn arm elke keer, man. Ik weet niet, dat is safe, beetje. Nee, bro. Meestal pak je iemand zijn arm vast, omdat iemand je kan redden. Ik kan jou niet redden. Nee. Als wij in zo'n situatie zitten, ik kan jou niet redden. Ik ga het wel proberen. Hallo meneer, verkoopt u ook watermeloen? 7, 2, 0, 3. Kijk eens. Oh, zo kild. Het is een mooi moment voor jou om naar binnen te gaan. Heb ik het buitendeel gedaan, mag jij lekker naar binnen. Wat is het doel van het spel? Wat moet ik zoeken dan? Weet je, we moeten binnen iets hebben. Map.
Moeten we niet eerst rechtdoor? Is alles ook gewoon open. Wat is daar verder dan? Een kluisje. Even de map kijken. Okay, we zijn nu bij de Scientific Station. Dat is interessant. Wat hebben we aan die informatie? Ja, we hebben ook weer een code voor nodig. We moeten nog meer codes zoeken. Codes. Iets. Zie je hier die code op? Project One. Project Air One. Dat is een lijpe beest hier, man. Ja, ik weet wat je gedaan hebt. Je laat me zoals die engste ding zien hier, weet je. Ik weet het. Oh jongen, ik vind het maar allemaal creepy, man. Oh, dit. Zo, maat. Zullen we wat koud waard zijn? Doe dat nou niet bij zo'n raam. Doe dat nou niet, vee. Dan springt er eens zo'n dino ervoor, man. Ja, ik weet wat ik moet doen. Ik moet waarschijnlijk door dat luikje naar buiten toe, hè? Oh, dat gasgeluid ook, man. Maat, ik weet niet wat ik hoor, maat. Wow, dat is een grote dino. Misschien is het zo'n vegetarische. Die zijn lief. Pantje. Ik hoor wat. Oh nee, geen krokodillen ook, toch? Ik hoor wat. Er is een krokodil volgens mij. Kijk hier. Er is een krokodil, man. Shit, loop je nu naar het krokodillenveld? Dat weet ik niet, maar daar hou ik ook niet van. Maar bro, ik word er helemaal eng hiervan, man. Maybe. Wat is die man hier? Kan die vent niet even zijn mel houden? Dat snap je. Wat hoor ik nou? Ja, dat is die deur die achter ons dicht gedaan wordt. Hoe kan een dinosaurus nou weer een deur dicht doen? Heb je ooit zo'n ding gezien, Vee? Wat? Zo'n T-Rex. Die heeft veel kapotjes, zeg maar. Ja. Die rent een beetje als Sterling, zeg maar. Ja, maar op zo'n smoel. Dus daar kan hij mee de open en dicht doen. Een dinosaurus is toch niet getraind om een deur dicht te doen, maat? Alles evolueert, hè. Hoor je iets zwemmen of niet, bro? Ik hoorde wel iets zwemmen. Of het is gewoon water dat golft. Kerel! Maat! Bro, dit was die barkie. Bro, ik sprong gewoon uit mijn ziel sprong uit mij, kerel. Oh, jezus. Oh, maat, waar kwam die ineens vandaan, maat? Die was er net nog niet. Nee. Neem je het wel over? Weg. Hè? Heeft hij me niet gebeten? Nee. Dit is echt niet normaal, man. Wat zeg me? Zo, ik knallen gewoon bijna door die muren hier, gek. Zo, kerel. Zo. Was dit, denk je, top 5 jumpscare? Ja, dit is wel een goede jumpscare, ja, man. Dat verwacht je nog niet dat hij uit de muur komt. Ik wil niet hoesten alsjeblieft. Maat. Sorry, jij mag wel hoesten. Onnodige reactie van mij. Oh. Wat was dat? Ja, hij loopt in de buurt, maat. Ik hou niet van krokodillen, man. Oh, jee. Oh, hij is maar... Kijk eens leuk. Een rennenvee! Maar er is niks, schuif. Is een varken. Oh nee, maar hij staat dat hij hier gaat komen op die dingen, man, bro. Ik moet weg. Bro, nee, ik hou echt niet van die krokodil. Ik hou niet van water en zo, man. Kom. Kijk, welke kant moest hij gaat die varken bijten straks. Waar is die varken? Die is al gegeten, man. Nu zijn wij de volgende. Kun je die varken pakken? Bro, bro, als er een varken in de buurt is, die gaat gegeten worden door die krokodil. Die bijt je ineens. Ja, wow, ook nog spinnenweb. Ik kan jou niet vertellen wat ik heb met krokodillen en spellen. Ook met spinnen en zo. Ik word daar echt gewoon kriebelig van. Je hebt een soort van fobie van, ook zeg maar onder water zwemmen. Ik vind dat allemaal niks. Ja. Slangen? Onder water? Ja, kan. Maar, ja, maar gewoon alles wat met... Nee, ik dacht dat je misschien reptielen... Alles met reptielen, dat soort dingen gewoon. Ik hou daar echt niet van, man. Ik pak het wel. Ik moet mezelf vermannen, man. Wow, dat was een baby. Dan is de moeder in de buurt. Ja, die laat nooit de baby in de steek. We moeten wel kruipen, man. Even de kriebels van dit spel. Hij is vlak bij jou. In de verte, wat is dat? Nee, hier wel een bloedspoor hier. Oh, waar zijn we hier, man? Zo, volgens mij zijn er een paar hier, zo wat. Ik word hier niet. Bro, ik kan het niet uitleggen. Maar ik vind het nog verschrikkelijker dan die anderen die we hebben gespeeld, man. Ja, ik kan het wel met je eens zijn, bro. Dat is kut geluid ook, man. Oké, okay, wat is nu gebeurd? Hey. Maar die geluiden zijn ook een freaky, man. Ja, man. Oh, die meisbellen zijn verschrikkelijk, man. Ja, man. Hey yo,
Hij is naar binnen, hij loopt achter je ergens. Ben je echt niet bang, man. Eerlijk is dat stuk wel goed overleefd. Ik heb het zeker goed gedaan. Weet je. Hoppa. It's July 18, 1998. I fooled you, idiot. You wanted to get rid of me and I said I got rid of you. The results of those experiments will never be yours. Never. Never! Try to fool me now. Oh, that's right. You can't. Because you probably are already dead. Today I'm feeling generous. If this art is ever heard by anyone, bear well know that the safe located in front of the entrance to the underground complex is 0936. Good luck, asshole. 09. Wat een gestoorde vent ook, man. Ja. Maar 09. 36. Is dat die code van die kluis? Hoeveel trappen nog omhoog? Oh, die heeft het. Nee, dit doet niks, dit doet niks. Kleintje. Hoe weet je dat? Hoe weet je dat? Ja, ik weet niet, gok ik op. Ik schoot nou gewoon zo voor zo'n kleine pleurisbeestje. Ja. Wat is dat niet? Maar ik dacht, ik krijg spastische bewegingen van dit spel, ja. Man. Moet ik weer door een meisveld. Ja. Dan ging ik maar aan jouw meisveld. Ja, mijn meisveld. Het is jouw meisveld. Het is jouw meisveld. Fabian, jouw meisveld. Kijk je me zo aan? Hij roept je. Ja, ik kan zijn vader roepen, maar ben je met rust lager. Ik krijg die koude jumpscare, hè? Je loopt ook een beetje. Ah! Ik zei toch! Ik zei dat ik hem weer krijg! Hoe kwam deze in één keer? Jij ging ook een beetje snel door de velden heen, man. Bro, ik liep gewoon 3 stappen. Nee, maar je moet kruipen. Was het nog niet gebukt dan? Jij weet wel heel goed hoe je moet bukken, dus doe niet alsof je niet weet. Schrikkelijk, denk je. Schrikkelijk. Tering, jong. Hier, met je bukken. Hè? Ik liep gebukt, toch? Ja, misschien was het toch licht uit. Ja, mag ik dit weer doen? Ja, doe jij maar. Je zit net 4 seconden erachter, ja, maar man. Ga ik 2 keer gepakt hier zo. Ja, dat heeft dan misschien toch met gameervaring te maken. Misschien wel, ja. Maak er wat moois van. Wat ik ook nog denk, dat ik niet realistisch vind. Wat? Nou, sowieso überhaupt dat we in een wereld zitten van dinosaurussen. En wat daar fuck loopt daar? The fuck is dat voor torenmoor, man? Fuck. The fuck. Maar dat je niet kan springen over dit soort dingen. Hoezo kan ik nu niet gewoon naar die politieauto en wegrijden? Toch niet realistisch, dit? Ja. Maar ik hou er niet van dat die in één keer in beeld komt, man. Nee, daar hou ik ook niet van. Kom maar, kom maar. Even wat is voor geluid, man. Het is bijna aan het rappen, man. Deze is niet meer zo eng nu. Nee, hier gebeurt niks. Zeiden ze toch iets met die planten aan de zijkant? En volg op de hekken de pijlen of zo, zeiden ze. Ik ben niet meer bang voor dino's, man. Laat het kleine broertje maar doen. Oh nee, kijk, dat zijn die pijlen. Die moesten we volgen, zeiden ze. En mag jij hem nu volgen? Kutspel, dat zag ik. Hier zijn we al geweest. Ja, maar kijk, V5. Dat is op die kant op. Die schakelaar heb je al gedaan, ja. Oh, kijk, hierboven moest ik nog iets checken. Safe. Ja. De code van die safe. 0713. Dus nu moeten we terug. Wat was die andere code ook weer? 0936. Ja? 0713. Die moeten terug naar die kluis. Waar is die kluis? Zo, wat doe jij, maat? Kippenvel gewoon. Wat was dat voor een spastische beweging? Vraag me niet. Had jij vroeger niet zo'n kleine dinosaurus als huisdier? Kleine dinosaurus als huisdier? Ja. Hoe dan? Nee. Ja. Dan kun je echt verschrikkelijk, hè, jongen. Nee, ik ben hier al geweest. Wat? Oh nee. Is mijn flashlight kapot? Ja. Dat wil ik niet. Ik denk dat die krokodil nu komt, man. Ja, met die krokodil laat die krokodil met rust, maat. Ja, ik hou gewoon niet van krokodillen in. Nee, ik ook niet. Man. Waarom ga je het water in? Ik wil gewoon die krokodil vinden. Nee, bro, ik weet niet waar ik heen moet. Dat is een geluid, wat. Ja, maar we moeten niet zo in mijn oor doen, man. Dat was niet om jou te laten schrikken. Ik probeer gewoon die dinosaurus na te doen. Ben jij een beetje een agressief manneke geworden? Lief op geen vogels, maar ik hou ook niet van vogels trouwens. Oké, okay, waarvoor heb ik het idee dat ze hier moeten gaan schrikken? Ja, die waren er niet geweest. Nee. Oh shit. Hé. Hey. Loop binnen. Ah! Hoorde je dat die binnen liep? Ik hoorde het, weet je, maar wat moet ik doen? Oh, dit. Wie was die vrouw eigenlijk van net?
Ik weet niet. Ik luister hier toch? Ja, het is 00713 of 0913? 0713. Voor heel die kutkluis. Voor één blaadje. Pas onder complex. Wat is dat? Hij staat daar. Hij staat daar, maat. Hij staat daar. Ben aan het wachten op mij? Ja, doe eens even rustig, maat. Oh, dear, hij komt, hij komt. Ik schrik niet. Nee, nee, ik schrik ook niet, omdat het dichter kan. Ander complex. Daar moeten we heen nu. Ah! Jij weet welke kant we op moeten. Jij bent mop-expert. Mop-expert? We moeten naar. Kijk, naar buiten. Ja, maar waar? Welke kant naar buiten? Wacht. Ga eens kijken. Naar rechts. Ga eens naar boven. Kijk, we moeten naar rechts. Dus we staan zo, rechts naar buiten. Via die area, langs het water. En dan het meest rechtste gebouw. Was de code ook alweer? We hebben al die codes bij ons. Maat, dat heb ik helemaal vergeten. We hebben alle codes. 0831. Weet je nog waar dit is? Ja, we zijn bij de lul! Ja! Nu ben jij maar weer. Wat? Ja. Rot op, man! Godverdorie. Oké, laat mij maar. Je moet juist die kant op. Deze kant? Die kant, ja. We gingen naar de andere kant. We moeten deze. Ja. Want als deze game helemaal af is, gaan we nog vaker spelen? Nooit. Oh, ze pakken mij niet meer, man. Ga ik escape drukken? Dan zie je waar we zijn. Ja. Dus recht doorlopen. Een zaklampje doet het weer. Ah! Oh. Maar hou even niet met een waarschuwing. Die ding was er toch niet? Nee, je hoorde ook niks. We moeten naar de andere kant steken. We moeten het halen, man. Ja. Oh, echt, Ah! Ik dacht, die is een brak hier, maat. Maar hoe herkent hij jou dan? Ja, dat weet ik niet. Ah, jongen. Nu adem sparen en rennen. Ja? Rechtdoor zo. Rennen. Hoppee. Ja, ik hoor. Oh, het is krokodil! Dit is niks, maat. Ja, ga jij dan? Nee. Ga maar. Bro! Ga maar. Goed. Oh shit! Oh shit. Ja, playing thanks voor de demo. Denk maar als het spel uitkomt dat we hem gaan... Daar ben ik er niet bij, dat doe ik maar met iemand anders. Nee, ik doe het ook niet meer, man. Unknown tapes, heel unknown. Oh, wat verschrikkelijke spel, zeg. De wishlist, ik denk dat ik nog op de wishlist ga gooien. Nou, V, hoe je het bent of keert, we hebben de demo uitgespeeld. Ja. Lekker, man. Ja, en dit is dus de demo. Volgens mij is er nog geen officiële versie van. Boeit me ook niet. Misschien voor de mensen die dit willen spelen. Kijk lekker gewoon zelf. Ik ben er klaar mee. Ik ben ook klaar mee. Ja. In ieder geval, wat ik wel wil, is jullie bedanken voor het kijken. Ik hoop dat jullie hebben genoten. Als dat zo is, vergeet dan niet te liken en te subscriben. Ik hou van jullie later. Ja! Ja! Ja!